Bam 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 bam. Wat een leegte. En ik ga hier weg en dit was mijn kamertje. En het was een heel fijn kamertje met heel veel ruimte en lekker wat plek. En dit was zo'n fijn kamertje, maar nu ga ik hier eindelijk weg en die lamp moet nog mee eigenlijk. En daar staat mijn schilderij. Eindelijk weg uit Tuithoorn. Ik was 19 jaar en ik ging verhuizen. Ik verhuisde van het dorp Tuithoorn naar Haarlem. Eerst kon ik het nog niet geloven. Neem ik jou nog wel mee? Misschien jou ook nog wel? Komt af. Ik wilde los van mijn ouders. Niet dat het vreselijk was thuis bij mijn ouders. Ze hebben een prima huis en een hele leuke plek. Maar ik heb gewoon niks met dat dorp. Dus jee, eindelijk weg en eindelijk op mezelf. Mijn ouders waren vooral blij voor mij en steunden mij ook. Ik vond het vooral spannend. Nou, dat zat er al heel veel aan te komen. Dat, ja? Ik had dat wel verwacht. Je was er gewoon mee bezig. Gewoon in je hoofd, in je dromen, in je fantasieën. Ja. Ik merkte dat ook. Ik kan me ook herinneren dat er in de tijd voordat je wegging ook regelmatig uitbarstingen waren van je ticket, dan had je het op school en het stressvol en zwaar. En dan kwamen die ouders ook nog een beetje aan je kop zeuren van... Oh ja. Die ticket, dit met dat. Dat jij dat dan nog wel weet. Ja, dat soort dingen. Ja, ze waren wel eens... Die weet ik nog wel. Ik denk van ja... De periode vlak voordat je op kamers gaat, voel je je ook een beetje opgedirkt thuis of een beetje... Ja. Dat kan ik me ook wel herinneren. Van vroeg een beetje opgedirkt of een beetje... een beetje te veel voelen thuis of zoiets. Kijk, toen ik naar die mensen in Purmerend ging, die paar maanden, was niet de beste keuze, maar het was wel mijn keuze, weet je wel. Oh ja. Dus dat is, nou, dat heb ik besloten, klaar. En je vader en moeder moeten me accepteren, het is mijn keuze, klaar. Ja, precies. Het was ook niet zo'n goede keuze, maar dat wil je zelf ervaren. Haarlem is leuk, knus en niet al te groot, maar ook niet te klein. Gewoon een leuk stadje met station en alle winkels vlakbij. Heerlijk. My good side. Nog één keertje dan. My good side. You want to see my good side? Eigenlijk ging ik erop achteruit. Een kleinere kamer, het halve huis delen met anderen... Alles zelf regelen. Maar ik kreeg er ook weer veel voor terug. Leuke huisgenoten, leuke plek, leuk huis, leuk stad. This can be my room. Het was wel even wennen. Zelf koken, schoonmaken en dat soort dingen. Maar dat wilde ik ook. This is the coolest house because of the people. Yay! Kijk. Dit is de nieuwe kamer. Ik miste mijn ouders wel af en toe. En bovendien besefte ik dat mijn kindertijd echt voorbij was. Aan dat idee moest ik wel even wennen. En dat je dat zelf bent, dat toch nog jouw kamer is. Ja. Maar. Je mag hier gewoon vaker komen hoor. Ik mag nog vaker komen. Is goed. Ik voel geen afstand of zo erin. Nee, ik ook niet. Maar ik merk wel dat jij altijd echt dolblij bent als Victoria terugkomt. Ja, dat wel. Ik vind dat wel leuk te lezen. Ja, maar je hebt ook je eigen, inderdaad, ja, gewoon helemaal je eigen leven heb je. Pa-pa-pa-pam, tada! Hier is mijn kamertje. Zoals het nu is. Ik ben gek op Haarlem. Ik denk niet dat ik nog terug naar mijn ouders kan. Ik heb het soms moeilijk gehad en soms ook wel een beetje alleen gevoeld. Ook al heb ik geweldige huisgenoten en hele lieve vrienden. Ik heb af en toe nog wel eens het gevoel van dat ik toch een beetje voor jou moet bijspringen, zeg maar. En je toch zoiets hebt van ja. Ja, en als jij hier thuis bent, dan hoeft dat niet. Dan zit ik erbij en dan hebben jullie het gesprek al, zeg maar.
En dan zit ik een beetje bij en dan zit ik meer geluiden te maken, zeg maar, meer dan dat ik normaal dan aan tafel zit. En ik zeg maar het gesprek maar een beetje. Vind je dat ook vervelend dat je dan er gewoon bij zit? Nee, eigenlijk niet. Ik vind het wel fijn, het is een beetje voorbij. Het besef dat een nieuwe fase van volwassen worden was aangebroken, dat hoort erbij. Soms mis ik mijn ouders en broer gewoon, want ik kan niet elke week bij ze langs. Maar ik weet dat ze altijd en bij alles achter me staan en mij steunen.